Wat is de eerste muziek waar je vroeger naar luisterde als kind, waar je gek van was, waardoor je gitaar bent gaan spelen? Nou, dat zijn een beetje de clichés. Dat is voor mij Queen's Clearwater Revival en Jimi Hendrix. Oké. Ja. Maar thuis, bij ons thuis werd vroeger eigenlijk alles gedraaid. Van George Baker tot en met dit soort dingen, zeg maar. Gelukkig. Ja, oké. En omdat je bent... En eigenlijk zit er in onze familie niet echt een muzikaal... Het maakt eigenlijk niemand muziek. Oké. Maar ze zijn allemaal wel gek van muziek. Zeg. Er wordt wel veel muziek gedraaid. Ja. Oké, toen ben je in de Prodigal Sons gaan spelen. En dat nou, was daarvoor, echt een beetje daarvoor heb ik eigenlijk 4 jaar jazz jazz gestudeerd op conservatorium, zeg maar. Niet afgemaakt, omdat me dat niet echt kan boeien, niet langer. Dus, kijk, als je echt een goede jazzgitarist wilt worden, ik speel hoofdzakelijk gitaar toen, dan praat je naar mijn idee over 15 jaar studie. En dan sta je zeg maar in een kroeg in Amsterdam te spelen, zeg maar, met je grijze sokken. Ja. Nou, dat is hartstikke leuk, maar dat is niet voor mij. Op een gegeven moment ontdekte ik gewoon nummers maken. En dat vond ik toch leuker, zeg maar. Maar voordat ik bij de Prodigal Sons speelde, speelde ik eigenlijk al... Al bijna 5 jaar fulltime. Oké. Okay. Ja. Wanneer schreef je voor het eerste liedje waar je echt tevreden mee was? Nou, ik denk dat liedjes schrijven altijd een proces is, wat altijd groeit. Want als je naar echte tevredenheid bestaat het op die manier niet. Nee, het is nooit perfect. Nou, het gaat niet per se perfect, maar ik bedoel. Kijk, gras is altijd groener aan de andere kant van de sloot. Dus een andermans nummer is vaak eerst al gauw mooier dan je eigen nummer. Omdat het zo dichtbij is, zeg maar. Dus, ja. Maar als je nou terugkijkt... Het is ongeveer dezelfde vraag als je vraagt aan iemand van... je hebt 5 kinderen, wat is je favoriete kind? Ja, oké. Dat bestaat niet, zeg maar. Jij houdt van al je liedjes. Ja, en ik haat ze ook. Doordat het niet goed genoeg is? Omdat je denkt van, ja, god... 2 maanden later denk je van ja, dit moet toch maar weer een nieuwe maken, dat kan mooi. Of dit gaan we, dit zo doen we, gaan we zo. Maar dat is de ontwikkeling, zeg maar. Dat is niet per se een hang naar perfectie of wat dan ook. Maar als je nou naar je eerste plaat luistert, kun je er dan met tevredenheid naar luisteren? Ja, ik kan het relativeren. Dat kan ik voor al mijn muziek wel. Nee, maar kan je ervan genieten? Dat zou ik niet kunnen zeggen, want ik denk dat het wel een goede plaat is geworden. Ja, ik kan er wel van genieten. Okay. Ik denk dat sommige dingen erg cool zijn en sommige dingen, ja. Daar werk je aan, zeg maar. Ja. Ik kan ook per passage nu gaan vertellen, maar ik weet niet of je daar blij van wordt. Want misschien heb jij een compleet ander beeld bij sommige nummers. Dat merk je ook, dat mensen zeg maar compleet... Zeg maar, die ene zegt, ik vind track 6 te gek, of ik vind Stop Get Me Down fantastisch, of wat dan ook. Ja. Ja. De smaak ook. Dus ja, het verschilt heel erg. Ja. Volgens mij moeten we het hier maar bij laten. Dankjewel. Oké. Okay. You're welcome.